Weet je wat we gaan doen? Nee. Laten we kijken of Clown Happy thuis is. Zullen we dat doen? Ja. Nou, kom, gaan we kijken. Nee met fluitje en blaas luid. Oh, jij bent de jarige 3. Hoeree! En dat gaan we vieren. Wauw. Hey, stuk op je epic. Eigenlijk is een clown een kind van 2 jaar dat voor het eerst de wereld ziet. En van, een stoel, hoe voelt dat? Hoe ziet dat eruit? Hoe ga je daar nou op zitten? En dat heb ik altijd heel erg in mij gehouden, het kind. En in het begin dacht ik van, ik hoorde wel eens van, word nou eens volwassen. Maar bij de clown moet ik dat niet. Bij de clown kan ik lekker weer dat kind zijn. Onbevangen, ja. En dan kun je jezelf zijn. Ja. Ik heb een liedje over mezelf geschreven. En weet je waarom? Omdat ik zo happy ben dat ik happy ben. Hey happy, do the rock my baby. Hey happy, do the rock and blues. Hey happy, do it step by steppy. Hey happy, do the shooby dooby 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 dooby. Dat ging nog best goed. Ja. Staat het erop? Ja. Oh, mooi. Daar ben ik blij mee, want dit was wel een goede versie. Ik zou willen dat ik wat beter kon een instrument spelen, maar... Ach, weet je, het is ook binnen de clownerie, maar ook in het echte leven. Je moet het doen met wat je kan en wat je niet kan, ja, jammer dan. Ja. Ja, want, Ja. Maar, en u gaat er wel voor, want u heeft ook het halve huis verbouwd voor. Ja. Ik heb gelukkig een man die 100% achter mijn passie staat. Want we hebben dat ook echt samen gedaan. We hebben samen onze hele zolder, ik denk dat we er 4 of 6 maanden aan hebben gewerkt. En daarnaast hebben we ook nog een snoezelkamer gemaakt. Daar doe ik een speciale voorstelling, die is voor kinderen met een hele lage mentale beperking. En dat heb ik speciaal voor die kinderen gedaan. Ik heb hier een beetje zo mijn eigen zinnen erop geschreven voor mezelf. Niet dat ik daar elke dag zo, maar zo af en toe dan zie ik ze. En dan denk ik, oh ja, heb vertrouwen. Oh, heb geduld. Dat zijn zo van die dingen die je zo door het leven helpen als je even met iets struggelt. En iedereen worstelt wel eens een keer met iets. Dan, ja. En is de Clown Happy dan een uitlaatklep? Pie? Ja, een uitlaatklipje, ja. Happy is a wonder, happy tells for two. Happy is so sunny and she is a queen. Happy gives a ball, happy takes it all. Happy comes the party, come along and give a call. Hey, happy, do the rock my baby. Hey, happy, do the rock and blues. Hey, happy, do it step by steppy. Hey, happy, do the shooby dooby dooby dooby.